Politie waarschuwt bedrijven. Nou, we hebben al een waarschuwing van de politie gehad voor mensen om te zorgen dat hun auto niet makkelijk gestolen kan worden. Maar ook voor ondernemers op het eiland moeten er, volgens de politie, door die ondernemers moeten er meer maatregelen worden genomen. Want de afgelopen periode waren er al inbraken. En ja, in de loop naar het eind van het jaar worden alleen maar meer diefstallen verwacht. En dan gaat het vooral om bedrijven die kleding, drank, sieraden en dergelijke spullen verkopen. De politie raadt aan om bij de bedrijven goede verlichting te plaatsen en te zorgen voor veiligheidscamera's en alarmsystemen. Ook moet er goed gecontroleerd worden door beveiligingsbedrijven en moeten bedrijven voorkomen dat er bijvoorbeeld een truck in de buurt van het bedrijf staat die makkelijk gebruikt kan worden om spullen te vervoeren. Het is vervelend, maar beter goed voorbereid tegen inbraken dan het slachtoffer worden.